bovenaan aan de gebruikte nieuwe hindernis. Ook voor de eerste keer in Mechelen wordt het gezellig. Maar ik heb ook onze kunnen draaien, dames en heren. Die kleine compacte vuilen en burgeraadjes uit de Alpen en in Zwitserland. Heel specifiek paperas dat ook in België een eigen stamboek heeft. En als je er zo in je stal hebt, dan zijn ze makbereid en rechtwillig. En dan kun je ze ook vooral gebruiken. En dan valt er nog eentje. Ja, dat is goed voor de Willis, als ik het mag zeggen. Ja. We hebben er 5 bij, 5 seconden, 5 seconden, ajouté. La Suisse, Jérôme Voutas. Luisteren naar de winner. Links en rechts, de voorpaarden sturen het gespan. De koetsier mengt met de leidsels. En de achterpaardjes trekken 10 al bij. Dan ligt er eentje op de grond. Ja, veiligheid gaat voor. Maar ze draaien door dit aardsmoeilijke parcours van Jeroen Houterman. Helemaal niet makkelijk. Geloof me vrij, dit zijn topmenners van de wereld. En daar staat Chester Weber aan de leiding en onze Glenn Geertz tweede. Kom dan!